beetje kwijt. De Nederlandse sterren, die halen we van stal. Beleef weer eens die goede oude tijd. Zachtjes stikt de buurvrouw tegen het zolderraam. De kaars is voor het raam gezet. Oh, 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 we waren zo gelukkig samen. Als de buurman het maar nooit ontdekt. Waarom, waarom, waarom doe jij geen schoenen aan? Waarom, waarom, waarom? Het ruikt hier zo onaangenaam. Huilen is voor jou te laat, dus hou je kop. Het is je eigen schuld, dus dweil die rotzooi op. Huilen is voor jou te laat, het is 3:30. Als je om 2 uur had gehuild, dan was ik misschien nog hier. Zij dronk cola uit een flesje, mijn prinsesje, op een Amsterdams terras. Oh, hoe kon ik weten dat zij een zakkenrolster was? Ik krijg een heel apart gevoel van binnen als ik hem achterover sla. Wat moet ik zonder drank beginnen voordat ik lekker slapen ga? Papi loopt eens mee naar huis. De melkboer is bij ons thuis. En de deur zit op slot, vindt u dat nou niet zot? Papi, kom eens mee naar huis. Breng die tulpen naar Sandra, want de rozen zijn op. Vraag maar 6,50, dat is toch bijna voor nop. Ik ben een eenzame cowboy. Heel vroeger toen had ik een maat. Per ongeluk werd hij getroffen. Ik schoot hem pardoes van zijn baard. Zorg dat je vooraan staat in de kantine, in de kantine. Zorg dat je vooraan staat in de kantine van je club. Het is gezond voor je lijf en je tenen. Ja, lekker zuipen na een half uurtje trainen. Zorg dat je vooraan staat in de kantine. En de eerste de beste die nou nog het lef heeft om bezopen op de training te verschijnen, die wordt voor 6 wedstrijden geschorst. Is dat begrepen? Ik zeg, is dat begrepen? Waarom krijg ik geen antwoord? Hallo? Waar is iedereen dan? In de kantine. Hey, wat denk je dan? Als ik 's morgens uit mijn nest kom, dan heb ik me toch een pijn in mijn harses. Het lijkt wel oorlog. Hoe dat komt? Ja, dat moet je mij niet vragen, hè. Iedere ochtend hetzelfde liedje. Goed, ik drink wel eens een paar beertjes. Een stuk of 10, 15 misschien. En dan ga ik gauw over op een kajak. Want daar heb je minder last van, zeggen ze. Hè, daar heb je de melkboer. Hé, geef mij eens een liter melk. Ik sterf van de dorst. Dorst? Ja,
Wat denkt u wel? Ik heb 8 meijer zwart in de week en 3 meijer van de steun. En weet je wat een biertje kost tegenwoordig? Nee, dat is weinig. Als je een keer naar de kroeg gaat, dan zuip je eigen gewoon arm. Weet je waar je dan terecht komt, hè? In de goot, in de goot. Ik krijg geen centen en ik voel me half dood. In de goot, in de goot. Ik krijg geen gulden voor een stukje witte brood. Wat denk je dan? Had ik van de week 20 rode in de illegale lotto. Ik denk, nou, wie het breed hebt, die laat het breed hangen niet. Dus ik koop gelijk een grote sportwagen. Dan kom ik daar met een rotgang de achterstraat uitgescheurd. Lijkt de beestenmarkt om de verkeerde kant op. Ja, weet ik veel. Die wagen zo te los. En ik heb een paar balen op mijn hersens, dus ik denk, ik ga gauw een biertje halen van de schrik. Maar ze moeten mij ook altijd hebben, hè. Krijg ik een brief thuis van de Giro. Of ik maar even 3000 gulden wil betalen, want ik sta in het rood. Ja, dag. Ze denken zeker dat ik getikt ben. En geld groeit me niet op de rug, hoor. Laat die hoge heer eerst zelf maar eens betalen. Ja, want die kunnen toch ook alles kopen, hè? Waar betalen ze dat dan van, hè? Ze houden elkaar allemaal om boven het hoofd, hoor. Ja, laat nou mij maar even. Even een prachtige gitaarsolo. Nou, dat zal wel krijgen, hoor. God. Ah! Yeah! Teringssnoeren. Jimi Hendrix. Nou ja. Weet je wat jij moet doen? Je moet allemaal eens één gaan beginnen, hè? Zo, daarnet deed hij het nog, daarnet deed hij het nog. Weet je wat? Ik ga naar de kroeg. Ja, laat jij je eigen maar weer vollopen. Drankorgel.